Mijn naam is Deutsche Wilbers. Ik ben gynaecoloog, zo'n 93 hier in het MCL in Ljouwert. Vroeger zijn ik was vrouwenarts, maar de term gynaecoloog wordt het meest neemt. En dat betekent dus ook een soort mijn vrouwenwerk. Gynaecologie is wel wat in mijn eigen een bijzonder vak. Het begint al maar dat het in hoe vrouwen leert. Malen en bijen komen er eigenlijk net niet voor, behalve dat ze bij de geboorte op de wereld zetten, of mij helpen zetten en dan willen we er weer vanaf. Dus het gaat alleen hoe vrouwen. En die vrouwen hebben ergens last van. Dat kan iets heel slims wezen, maar dat kan ook iets wezen waar je als dokter van zegt, nou dat is net zo slim, maar waar een oor wel heel veel last van hebben. Daarbij komt ook altijd nog dat soort klachten. Als je net precies weet waar het om gaat, net dat je dan lei, dat je misschien verskam je. Ook iets te maken herkennen zo'n, en dat weet je dan misschien niet, daar heb je dan dokter van nodig. Maar letter zwanger worden. En dat had natuurlijk een geweldige impact op hoe je dan dat voelt en hoe je daarmee omgaat. En op dat moment, communicatie, is taal een hele wichtige factor. Je taal leidt emotioneel dichtbij je, dat schept een band. En die band maakt dat ik mijn werk beter doen kan. Want de vragen die je eigenlijk net door te stellen, die moeten aan bod komen. Een dokter moet je oerjan door. Je hebt een beleerd, nee ik heb een beleerd voor de dokter. Dat doe je makkelijker als je je vertrouwd voelt en je kan ook meer van jezelf vertellen. En dan wordt het voor mij ook weer beter om te begrijpen waar die klacht nou zit. En het mooie ervan is dat als je dan in het contact komen kan op dat onderdeel van oké, daar is je les van, maar wat betekent het van die? Dat je dan de klacht echt moet aanpakken. En dat is mooi leuk.